Ja, als eilander voel je een soort van gijzelaar op je eigen eiland. Het Ameland bloot in het donker afsletten van de Verste Wal na de laatste veeroertocht. Watertaxis over de Waadzee kunnen net als veerpunt aangemerkt worden nevens de minister. En daardoor is de verbinding letterlijk voort. Op het eiland zorgt dat soms tijden voor onbegrijpelijke situaties. Het kwam ook de familie van Schaik. Mijn vader is jongsleden overleden in mei. Hij werd 5 mei, kreeg hij een maagbloeding, had leukemie. Dus wij wisten wel dat hij een keer zou gaan overlijden. Al mijn broers en zussen die wonen aan de Vaste Wal. Dus ik en mijn andere zusje die waren op het eiland en wij waren er gelukkig bij. Maar mijn andere broers, zussen en mijn kinderen konden dus niet naar het eiland komen om afscheid te nemen van mijn vader. En dat is een lastige situatie. Uiteindelijk schoot de familie van Schaik de volgende morgen alsnog maar de sneltje eerst doorkomen om afscheid van haar en hij te nemen. Al met al had het een tiegedregen nacht geweest. De partijen die de burgemeester vierden bij Den Haag hebben nog weinig effect op de mogelijkheden na een nachtelijke oertocht. Een van de oplossingen was om de watertaxi als een veerboot te zien. En die weg lijkt niet gekozen te worden door het ministerie. En dat betreuren wij, want het is weer een optie minder. Terwijl het zo belangrijk is dat het eiland ook in de avonduren als het donker is bereikbaar is. Maar dat is intussen al meer als een ier net meer zo. Dus is de hoop voor een oplossing van de nachtelijke bereikbaarheid van het eiland nog net op jong. Ik hoop dat ze een beetje de menselijke hart laten spreken en kijken naar de bewoners op het eiland. En zorgen dat de uitzonderingssituatie dat wel kan. Want dat zou toch het leven op het eiland een stuk fijner maken. We hebben nog steeds hoop op een oplossing. We zijn samen met Rijkswaterstaat nog steeds aan het kijken hoe het wel kan. We hebben vanmorgen gehoord dat de watertaxi ook niet in de concessie opgenomen gaat worden. Dus er is een tweede route die dan niet doorgaat. Ja, hoe of wat, het moet op een of andere manier opgelost worden. Ameland moet in het donker bereikbaar zijn. Of en wanneer er een oplossing komt, bloot eerst taasten in het Schuster.